Allemaal waar gebeurd. Morgen allemaal. Een mooie dag, hè? Hey, sukkel! Lekker slippen, jongens! Niet in mijn stad, zeg ik. Woehoe! Kom terug, importpummels! Wat zei qua jongen, sheriff? Ooit was ik ook import. Wat? Nee, echt niet. Echt wel. Het begon allemaal toen op een dag... Hey daar, vriend. Wil jij een stukje gesleept worden? Ja, maar het is heel erg ver. Luister, geen klant woont te ver voor de takelexpert. Nou, dat is inderdaad erg ver. Dat was het. Domo arigato, meneer Takoto. Okidokio, Tokiokio. Bo! This is Tokyo, where we pump that gas. Wie hebben we daar? Hallo, dames. Kosutana. Drift to the show, hè? En wat, hè? Wij dachten uit voor een slipwedstrijd. Slipwedstrijd! En wij racen om middernacht. Aardige knul, hoor. Takelsan, als je dit wilt winnen, dan moet je omgebouwd worden. Ombouwen! Waarom dan? Je glimt mooi, maar kun je racen? Ik, hè? Hey, kan ik dat? Konbanwa, heren. Ik reken op een eerlijke race. Jullie racen naar de top van de Tokyo-toren. Wie het eerste de vlag heeft, wordt... de nieuwe slipkoning! En wat gebeurt er als je verliest? De verliezer wordt ontdaan van alle extra snufjes en wordt... standaard. En ik heb ze maar net, al die snufjes. Klaar? Voor de start! Slippen. Je bent een sukkel. Oh, dagje. Kom terug, jij importpummel. Kakken. Uit de weg. Donuts. Ben dol op donuts. Goeie move, maar niet goed genoeg. Ninjas, jare! Ja! Oh nee, ninjas! Ja! Wat, ninjas? Wat deed jij toen? Nou, dat zou je moeten weten, want jij was er ook. Hier is Blitzen McQueen. Wow. Ik regel dit wel. Drakenstijl. Draaiende drakenaanval. Ja! Oh nee, hij is bijna bij de toren. Snel, volg mij. Ik volg je. Wow, kijk mij nou eens slippen. Hey. Wow, kijk uit. Spring dan! De draak spuwt vuur! Die vlag is voorbij! Hey, hey!
daar ben je. Hé, waar kom jij vandaan? Ik kom uit Radiator Springs. Je kunt me niet verslaan, jij. Jawel hoor. Oh nee. Wel hoor. Dit is. Dit is. Gewonnen. Nee. Ik ben standaard. En zo werd ik Tokyo Takel, de nieuwe slipkoning. Wat? Takel, dit is nooit gebeurd. Oh nee? Jaloers, hè? Ombouwen! Zie je dat? Ik ben omgebouwd. Broem, broem. Da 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 da